De vissersvloot van Breskens bestaat uit ongeveer 10 vaartuigen, waarvan 3 grotere. Daarnaast vinden een aantal in België geregistreerd staande schepen in Breskens een thuishaven. Deze worden gedeeltelijk bemand door vissers uit Breskens. De kleinere kotters houden zich bezig met de visserij op garnalen, platvis en rondvis. Welke visserij beoefend wordt, hangt af van het seizoen. Garnalen bijna het hele jaar, maar vooral in de nazomer en najaar. Rondvis vooral in de winter. Platvis in voorjaar, zomer en najaar. De grotere schepen houden zich bezig met de visserij op platvis, zoals tong en school, met als bijvangst tarbot, griet, schar, bot, kabeljauw en wijting, om enkele van de voornaamste te noemen. Vrijdagsmorgens zien we de bemanningen van de vissersschepen bezig met het herstellen van de schade aan de netten, opgelopen tijdens de vorige visreis. De kettingen die in vierkante hokjes voor het net zijn aangebracht, hebben als doel grotere stenen uit het net te weren. Voor men weer kan uitvaren, moeten er allerlei voorraden worden ingenomen. Gasolie voor de dieselmotor. Water voor de ijsproductie. Netwerk. En proviand voor de bemanning, want er moet natuurlijk ook gegeten worden. Op zondagavond gaan de eerste garnalenkotters alweer naar zee, zodat men nog kan profiteren van de duisternis. Dan zijn de garnalenvangsten het beste. Op maandagmorgen varen de grotere platvisschepen uit om te gaan vissen. Deze schepen hebben een lengte tot 45 meter en zijn voorzien van hoofdmotoren tot 3800 paardenkrachten, waarmee ze een snelheid kunnen bereiken van ongeveer 14 zeemijl, bijna 26 kilometer per uur. De nieuwbouwprijs ligt rond de 10 miljoen gulden. Zo'n vaartuig kan wel 120.000 liter gasolie en 30.000 liter drinkwater meenemen. Dit laatste is nodig voor de ijsproductie. Het aantal bemanningsleden op deze grotere schepen ligt rond de 8 personen. Het visgebied ligt meestal in de zuidelijke Noordzee. Omdat Breskens op slechts enkele uren varen ligt van de visgronden, wordt er na een reisduur van slechts 3 tot 4 dagen zeer verse vis aangevoerd.